De helft van de wienenergie die Friesland produceert valt op het land te helling. Dat zei de commissie Winsemius die het alle wienmoenenplannen in Friesland beoordeeld heeft. Nevens de commissie binnen zo'n plan daarvan helder, tredje alleen nog als ze bijgesteld worden en nog eens tredje binnen nevens de commissie net uit vierber. De vakbonden FNV Bouw en CNV Vakmeesken spannen een rechtszaak in het bouwbedrijf van Wijnen op een gediek. Nevens de vakbonden houdt het bedrijf 2 ATV-dagen in van de 1400 medewerkers. In de de leden stappen de vakbonden nou naar de rechter. De nieuwe Oerisselse waai bij Ljouwert is vanmorgen Ierpenen. Giet om een nijstik diek van Ljouwert naar het knooppunt de Werpsterhoeken langs de Wenwijk Techem. De maximumsnelheid is verlegen van 80 naar 50 kilometer. Het oude deel van de invalsdik wordt Oudsletten en Voorthelle. Joen neemt de bewolking daar, volgt er Rijn. Het 12 graden bij een krachtige zuidenwind. Morgen buiig waar, met tonger en windstjerten. De zinnen er zo dan ik bij. Het wordt dan 15 graden. Er zit een krachtige onthudde zuidwestenwind.